Ja, we gaan praten met Yveske van Belkom in de serie Op weg naar de Olympische Spelen. Ja, waren we toch best trots in 2008. Hè? Gouden medaille in Peking. En dan is het toch eigenlijk best raar dat je nu nog niet eens weet, terwijl die Olympische Spelen al zo dichtbij zijn, of je daar wel voor geplaatst bent. Nee, het is voor ons lastig, omdat Engeland zich automatisch heeft geplaatst dit keer. Dus we konden als Europese landen niet eerder plaatsen dan nu in 3 weken. Ja. En dus, want je hebt sporters die zijn jaren bezig, eigenlijk 4 jaar en soms nog langer, om naar een Olympische Spelen toe te werken. En jullie doen dat maar toch altijd maar met 1 been eigenlijk, omdat je nog niet helemaal weet of het wel gaat gebeuren. Ja, je gaat er natuurlijk allemaal vanuit van een positieve afloop, want anders hou je het natuurlijk nooit vol. Ja. En dat vele trainen is gewoon nodig om het te kunnen halen. En je weet dat het je enige kans is. Dus ja, die pak je gewoon. Is de kans groot trouwens, gelet op de deelnemers van die kwalificatieronde, dat jullie er doorheen komen? We zijn met 7 toplanden, van wie we allemaal kunnen winnen, maar ook eigenlijk kunnen verliezen. En er gaan er 4. Dus ja, dat is de reële kans. Dus het is echt wel spannend. Het is niet zo dat jullie als gouden medaillewinnaar van vorige keer vrijwel zeker doorgaan. Nee, het is echt heel erg spannend. En we hebben best wel veel mensen verloren, ook na 2008. Dus we hebben echt een hele leuke jonge ploeg. Met heel veel ambitie. Ja. En daar is Londen de eerste stap in. Laten we even kijken. Van Belkom laat die bal even glippen. Hij krijgt nu de kans om aan te leggen en te schieten. Yveske van Belkom. Een waterpolo-ster in wording. Wordt dit haar toernooi of is dit al haar toernooi? De laatste minuut. Wordt het goud of wordt het zilver? De paas de Bruin. Ja! Danielle de Bruin. Jawel! 9-8. En het schot in de redding. De redding van der Meijden. Nog een keer Van der Meijden. Gelooft u in wonderen? Ja! Goud voor Oranje. De Nederlandse waterpolo-vrouwen stijgen boven zichzelf uit en veroveren het goud in het Yingtung Natatorium. Yveske van Belkom, een van de beste speelsters. Dit toernooi speelde elke wedstrijd. Eerst durfde ik niet, maar... Ja, dit wordt een beetje ook een gesprekje voor dummies, als ik het over mezelf heb. Want ik vind het heel erg moeilijk om het allemaal te volgen, waterpolo. Kan ik al, misschien omdat mijn ogen ook slecht worden, al nauwelijks zien wie is en of je van de tegenpartij bent of niet. En vooral ook niet wat er allemaal wordt uitgehaald. Dus eerst maar eens, wat maakt jou zo goed? Wat is het? Heb je daar moet je misschien met je lichaam beginnen? Is het handig als je lang bent of klein? Of wat? Ja, lang is natuurlijk handig. Lange armen. Lange armen voor het gooien. Kan je hard schieten vaak. En ook als je lang bent, dan heb je ook gewoon vaak fysiek voordelen ten opzichte van kleinere spelers. Dus je kan wat meer ook in de aanval en in de verdediging echt 1-op-1 winst boeken. Ja, en mijn grote voordeel is denk ik dat ik heel allround ben. En dat ik gewoon aan alle posities kan spelen. En dat maakt het gewoon wel makkelijk. Want wat is als je in de voorhoede speelt? Zo heet het toch, hè? Ja, met wat moet je dan kunnen, bijvoorbeeld? Waarvan je zegt, dat hoef je als je achterin speelt wat minder te kunnen? Ik denk sowieso dat iedereen wel een beetje alles moet kunnen. Want anders haal je het echt niet. Ja. En dan heb je natuurlijk wel specialisaties waar mensen dan echt goed in zijn. En dan heb je met name mid-force, mid-achters. Dus het zijn de echte verdedigers en de spits eigenlijk. En dan heb je de schutters, de mensen die van afstand schieten. Het is best een gemeen spel ook, hè? Nou, dat valt echt wel mee. Nou, dat valt helemaal niet mee. Ik zie er toch niet zo gemeen uit. Die wedstrijd kan ik mij nog herinneren. Dat is ook de enige waterpolo-wedstrijd die ik ooit heb gezien. Maar gelet op de nationale trots is dat een veel bekeken wedstrijd geweest. En daar was een tegenstander die erom bekend stond, ook het postuur wees al die richting op, dat ze van alles deed om die bal niet bij de tegenstander te krijgen of af te pakken. En voor een deel speelde zich dat gevecht ook onder water af. Ja, dus waar er geen bal in de buurt was. Nee, je hebt natuurlijk sowieso... Het is gewoon een contactsport. Is dit die tegenstander? Serieus? Weet jij nog wie het was? Ja, Elisa Casanova. Een van de beste mid-force van de wereld. Casanova, zei je? Ja, maar, Casanova, maar zo ongelooflijk gemeen. Nee, zij is ook niet gemeen. Zij is berensterk. Zij is echt heel erg sterk. Maar je hebt natuurlijk onderling wel gewoon respect naar elkaar. Ik wil ook niet geschopt worden. Ja, zij ook niet. Dus ja, dat doe je ook niet. Ga je nou zeggen dat dat niet gebeurt? Zullen we even kijken anders? Ik dreig met beelden. Ja, je mag het laten zien, nou, maar... daar gaan we. Onderwaterbeelden. Het derde doelpunt voor Yveske van Belkom. Hier het gevecht op positie. Kijk, komt daar goed onderdoor. En als ze dan boven komt, is de verdediger daar kwijt. Uitstekend uitgevoerd.
Daar het gevecht van de midvoor. Voorlangs komt Kabout zwemmen. En boven het water wordt de arm vastgehouden. Het ziet er toch schitterend uit. I rest my case, zeggen we dan, hoor. Nou ja, maar het is natuurlijk wel onder water. Water remt enorm. Ik denk dat mensen best wel onderschatten dat dingen echt niet hard aankomen onder water. Dat jullie hier tamelijk ongeremd tekeer gingen, eerlijk gezegd. Ja. Is het nou zo dat de scheidsrechter dit kan zien? Nee. Dus onder water kun je in principe alles uitspoken wat je maar wilt? Ja, maar alles uitspoken, zo zou ik het niet willen zeggen. Want je moet natuurlijk, je wil zelf een doelpunt maken. Dat moet toch echt boven water? Goed, stel dat ik met mijn 2 voeten om jouw voet zou klemmen... en dan kan ik jou misschien wel onder water duwen. Dan denk ik dat jij dusdanig uit positie bent... dat ik wel een doelpunt kan maken. Juist. Dus het is allemaal onzin wat ik roep eigenlijk, hè? Nou, natuurlijk, het is een contactsport. Daar ben ik echt hartstikke eerlijk in. Maar als je met basketbal een schouderduw krijgt... dan durf ik wel te zeggen dat het meer zeer doet dan wat er ooit bij ons gebeurt. Ja. Frits, heb jij iets met waterpolo? Nee. De enige die bij ons in de familie iets met waterpolo had, was mijn moeder. Maar volgens mij was ik het einde daarvan. Bij jou is het gestopt in de familie? Ja. Wat ligt er op tafel bij jou? Ik had een badpak en zo meegenomen. Gewoon om een beetje te laten zien waar we mee spelen. En het is dan natuurlijk ook belangrijk dat als je je cap op hebt... dat je daar een bijpassende kleur badmuts, mocht die losraken... dat je dan in ieder geval nog weet bij welk team je hoort. Juist. Ja, en een badpak, toch... Je zelf weet. Ja, en de scheidsrechters ook vaak. Het is toch handig om te zien wie bij wie hoort. Dat je elkaar omhelst of elkaar een duel aangaat. Is dat speciaal stof trouwens? Ja, je mag wel voelen. Het is ook sowieso dubbele laag. Dat het, dik, ja. Ja, dat het extra stevig is, want je hebt toch wel vaak... je wil weten waar je tegenstander is, dus je hebt even dat badpakje vast... om te weten waar ze is. En, dat moet wel stevig zijn. Zo. Nou trekken, dan mag je in de hoek gaan liggen... en dan ben je 20 seconden uit het spel. Oké, maar goed, dat badpak, dat is dus in die zin bijzonder... dat het een wat steviger badpak is dan het badpak wat Wouke normaal aan heeft. Dat denk ik wel, ja. Dan heb je een petje wat je op hebt om... waarvoor eigenlijk? Voor je haar? Ja, met name, en het is natuurlijk makkelijk zodat je weet in welk team je speelt. De kleuren. En ook de oorbeschermers zijn met name om oorschade te voorkomen... als je de bal heel hard tegen je oor aan zou krijgen. Ja. Dus dat is meer bescherming dan verder. En nu het trainen, want dit is allemaal spel. Ook een beetje spielerij, zoals we erover praten. Maar het is natuurlijk gewoon, we hebben het over een serieuze sport. Dus je moet goed zijn en beter worden. Ja. En wat doe je behalve in dat zwembad hangen? Ja, niet zo heel erg veel. Ja, we hebben echt een fulltime programma. We hebben echt met deze ploeg vol onze schouders ondergestoken... om door te zetten naar Beijing. En we trainen echt maandag een volle dag, dinsdag een volle dag... woensdag een halve dag, donderdag vol... vrijdag vol, zaterdag een lange ochtend. Allemaal in het water? Allemaal in Zeist, ja. Vanaf wanneer was dat? Vanaf wanneer zijn jullie begonnen daarmee? In 2006 voor het eerst. Dat was voor Beijing. En sindsdien doen we dat. Ja, wat ben jij gaan doen na de Spelen? Ik ben zelf naar het buitenland vertrokken. Te weten? Sorry? Waar naartoe? Naar Griekenland. En, om te spelen? Ja, om te spelen. Want ik wilde graag een nieuwe uitdaging, een nieuwe cultuur... nieuwe trainers, nieuwe coaches, wat anders... Maar heel veel meiden zijn gewoon in Nederland gebleven en hebben dit programma gevolgd. En hoeveel van de mensen met wie jullie toen speelden zitten er nu nog in dat team? We zijn nu nog met z'n 6 in totaal. Van de 13. Dus ongeveer de helft gaat weer meedoen voor de volgende ploeg? Ja. En die zijn niet naar Griekenland gegaan, zei je. Jij wel. Kon je dan aan alle trainingen meedoen als je in Griekenland speelt? Nee, ik had gewoon een uitzonderingspositie gekregen... dat ik gewoon gedurende het seizoen, dat is dan augustus tot en met mei... was ik in Griekenland, volle bak, aan het trainen. En zomers was ik gewoon fulltime bij het nationaal team. Is dat eigenlijk betaalde sport? Nou, nee, niet echt. Nee? Nee. Dus je gaat in Griekenland spelen voor een team... terwijl je er niet voor betaald wordt? Kan, ja. Maar waarom? Ja, de uitdaging, hè. Ik vind waterpolo gewoon sowieso heel leuk... En in Nederland had ik voor mijn gevoel ook... alle trainers doen toch hetzelfde. En die zijn allemaal ook door dezelfde KNZB opgeleid. En ik wilde heel graag gewoon in het buitenland... Spelen ze in Griekenland op een hoger niveau waterpolo dan in Nederland dan? Nou, de Griekse dames zijn afgelopen jaar wereldkampioen geworden. Dus dat is gewoon wel hoog niveau. Maar ik denk met name ook dat de competitie is breder. Dus ze hebben heel veel goede teams. En in Nederland hebben we wel goede teams. Echt hele goede. Maar het is allemaal net wat smaller. Ja, waar leef je van als je er niet voor betaald wordt? Een A-status van het NOC-NSF. Je krijgt van de bond een toelage? Ja, van het NOC, niet van de KNZB. Nou, ik zou zeggen veel succes. Ja, dankjewel. Ja, want wanneer, even nog de route. Wanneer weten we, want we zijn want we gaan er vanuit dat je bent. Wanneer weten we of we geplaatst zijn? 20 april. Dat is al dat is dan redelijk snel. Ja. En dan, weet je dan al wanneer je moet spelen ook?
Ja, volgens mij, de opening is vrijdags en wij zouden dan zondags beginnen. Goed. En is het dan... als je een wedstrijd verliest, lig je er dan meteen uit? Of is het een poeltje met... Nee, op de Spelen is het echt een poeltje. En dan is het een beetje afwachten bij wie in de pool zit en hoe dat allemaal loopt. Ja, en naarmate je dichterbij komt, weet je dat je wordt steeds altijd meer mooier. kijkers... Dat moet je toch wel ontzettend zijn opgevallen toen jullie terugkwamen uit Peking. Dat je dacht, wauw. Ja, ik was in shock. Ja, ik was echt in shock. Je leeft daar in een soort van bubbel met z'n allen. En ja, het is allemaal hartstikke mooi en super gaaf. Maar ik had echt geen idee wat er in Nederland allemaal op ons stond te wachten toen we thuis kwamen. Echt geen idee. Nou, hopelijk blijft daar iets van over en komt het allemaal nog in extenso terug als jullie weer terug zijn uit Londen. Ik hoop het.